Wij zijn gestart met het grondwerk voor de nieuwbouw van het Zwettehuis in Leeuwarden. Dat is een circulair gebouw wat gebouwd wordt door Dijkstra Drijsma. Daar hebben wij het grondwerk van aangenomen en we hebben de bouwputten klaargemaakt. En vandaag zijn we begonnen met het intrillen van de stalen damwanden. De stalen damwanden die zijn vrijgekomen bij een ander project van provincie Friesland. En die gaan we van tevoren aanbrengen, zodat daarna het gebouw er overheen gebouwd kan worden. De provincie wilde graag het Zwettehuis omdat wij heel graag de bruggen centraal willen bedienen. En daarnaast willen we ook graag de taken die Provinciale Waterstaat uitvoert, dat doen ze op verschillende plekken, wat meer gaan centreren op één plek. We zijn blij met deze opdracht omdat de rode draad bij onze bedrijfsvoering is duurzaamheid en circulariteit. En deze opdracht was een perfecte kans om onze ambities hier waar te maken. En samen met onze consortiumpartners wisten we dus maximaal te scoren en hebben we dus deze prachtige opdracht mogen realiseren. De opdracht was om een icoon te maken, een circulair icoon. En dat hebben we opgevat door het eigenlijk als een soort totempaal te maken, een stapeling van dozen. En die dozen die hebben heel erg te maken met de verschillende functiegroepen in het gebouw. En bovenin zitten natuurlijk de brugbedieners. En wat direct contact moest hebben met de haven, dat was het natte steunpunt. En het verbindende element, de doos die ertussen zit, is het transparante deel waar het werkcafé in zit. Het gebouw ontleent haar onderscheidende identiteit aan het hergebruik van materialen en met name het hergebruik van oude meerpalen. Dat maakt dit gebouw uniek in zijn soort en geeft het gebouw een nautisch karakter. Dat is zo fundamenteel voor het ontwerp geweest dat we gelijk zijn begonnen met het zoeken naar het materiaal. Dus dat is helemaal nieuw. Normaal gesproken zit dat aan het eind van het traject. En daarvoor hebben we een materiaalscout aangesteld. Toen wij van tevoren zaten te brainstormen, zei hij van weet je wel dat er ontzettend veel meerpalen in de provincie liggen opgeslagen. Die zijn door de provincie zelf vervangen door staal. En dat zou een prachtig materiaal zijn om te gebruiken. De meerpalen zijn toegepast in de hoofddraagconstructie. Je ziet ze terug in de gevels en de lamellen. En je ziet ze terug in het interieur, in het plafond, de wanden en de balie. Je bent met verschillende teams bezig in de uitvoering. En dat betekent op constructief niveau, installatietechnisch niveau, afwerkingsniveau. En omdat materialen besteld moeten worden en je niet precies altijd weet wat je krijgt, betekent dat je tijdens de ontwerpfase, tijdens de uitvoeringsfase, nog steeds bezig bent met controles. Vinden we dit goed? Vinden we het niet goed? Past dit wel bij elkaar? Past het niet bij elkaar? Is het technisch goed genoeg? Zit er geen scheurvorming in het hout bijvoorbeeld? Dat soort zaken. Ik denk dat wat we wel geleerd hebben van dit project is dat materiaal ertoe doet. Heel veel materialen vertellen een verhaal uit zichzelf. Net als die meerpaal is natuurlijk heel helder. Hè? En dat geldt ook voor die pijlborden. Het materiaal of het product vertelt heel veel. Dat nemen we ook absoluut mee naar volgende projecten. We gaan op zoek naar materialen die iets vertellen. Nou, wij als ITBB hebben alle gebouwgebonden installaties gemaakt. En dan moet je denken aan de verlichtingsarmaturen, de stopcontacten, data-aansluitpunten, maar ook alles wat te maken heeft met ventilatie, warmte-koude. Dus hoe verwarm ik het gebouw, hoe koel ik het gebouw, zonnepanelen, accuopslag, zodat je de zonnepanelen als de zon niet schijnt toch de energie beschikbaar hebt die daaruit wordt opgewekt, etc. Het meest circulaire, denk ik, en wat ook het meest energetisch aanspreekt, dat zijn de damwanden. We gebruiken de damwanden voor de warmte-koude opslag. Op de damwanden, die circulair zijn, dat zijn hergebruik, zijn leidingwerken aangebracht. En daarmee zorgen we met het oppervlaktewater dat daaruit de warmte-koude wordt gegenereerd. Nou, dat is wel een voorbeeld van hoe het moet en hoe het kan. Nou, wat hebben wij geleerd als ITBB zijnde van dit traject en project is dat bij het toepassen van circulaire materialisatie en ontwerpen, zowel architectonisch als installatietechnisch, dat je wel goed met vaste partijen moet werken die het belang daarvan inzien, van het circulaire. En dat je niet alles maar heel goedkoop moet willen aanschaffen, maar dat je ook gaat voor duurzaamheid. Niet alleen vanuit je relatie, maar ook voor de toekomstbestendigheid van je product. En dus ik heb liever een product wat het 10 jaar volhoudt dan 5 jaar, maar ook dat het product over 10 jaar weer zodanig te hergebruiken is door ontleding van voor in de toekomst. Dat is het meest krachtige, denk ik, van dit project.
vraag voor het ontwerp was een landschap te maken wat in principe gewoon werkt voor het materieel wat hier komt. En daarbuiten was eigenlijk heel veel ruimte om te zoeken naar een maximaal mogelijk ecologische invulling. We zien hier straks een heel groen landschap. Je komt hier aan met de auto. Het gebouw en de beplanting die werken samen. De beplanting accentueert het gebouw en zorgt er ook voor dat de parkeerplaatsen daarachter wat uit het zicht zijn. Op het moment dat je dan geparkeerd hebt, dan heb je heldere looplijnen naar het gebouw toe en heldere looplijnen naar het landschap. Met rietbeplanting en met kruidige beplanting, waarin we paden uitmaaien waar je lekker over kan wandelen. Ik denk dat er bijna wel 3 kilometer aan wandelpad is straks. En er is ruimte om van de natuur te genieten en scholen rond te leiden en te vertellen over het landschap. De bijzonderheden van het ontwerp zijn dat we eigenlijk met minimale middelen een maximale beleving hebben willen maken. Want uiteindelijk is hetgene wat je niet hoeft te maken het meest circulair. En daarnaast hebben we de materialen die we toevoegen, die zijn hergebruikt. Dus de bestrating is hergebruikt. De picknickbanken zijn van Basra Locus, wat over is van de bouw. En de verschillende bruggen in het terrein worden ook gemaakt van hergebruikt materiaal. En verder hebben we ervoor gekozen om de natuur zo maximaal mogelijk zelf het werk te laten doen. Ja, met een team van brugwachters bedienen wij hier in het Zwettehuis bruggen in de hele provincie. De belangrijkste bruggen zijn de bruggen over het Van Hariksmakanaal, vanaf Leeuwarden naar Harlingen. Dat is over het algemeen beroepsvaart. En op andere delen in de provincie bedienen wij ook recreatiebruggen. Elke brugwachter heeft een werkplek met 2 grote beeldschermen. En die kan met camerabeelden, zowel van de weg als van het water, kunnen wij de situatie zo veilig inschatten dat wij die bruggen gewoon veilig kunnen openen en sluiten voor de mensen. Ik vind het heel leuk om in het Zwettehuis te werken. Het concept achter het hele gebouw is circulair en duurzaam. Het draagt bij aan de oplossing voor een groot maatschappelijk probleem. Als je dan in een gebouw gaat werken wat dat concept heeft, is dat wel heel bijzonder. Het is gewoon een heel opvallend mooi gebouw. Als je aankomt rijden van buiten de stad en aan de rand van de stad doemt dit gebouw op, ja, dan staat daar wel wat. Het is een prestigieus project en het is mooi om daar te mogen werken. We staan hier met het gebouw aan de rand van het Van Hariksmakanaal. Wij kunnen hier niet alleen op de schermen, maar ook live kunnen wij de scheepvaart aanzien komen op het Van Hariksmakanaal. Ja, dat benadrukt wel een beetje de binding ook met ons vak. Als je dan een gebouw hebt aan de rand van het kanaal waar het voor ons allemaal gebeurt, het meeste gebeurt, is dat natuurlijk mooi gekozen. En mijn favoriete plek in het Zwettehuis moet ik nog gaan ervaren. Deze zomer waarschijnlijk, want het gaat om het terras bij het bedrijfsrestaurant. Daar ga ik vast veel uurtjes doorbrengen in mijn lunchtijd. Ik denk dat dat mijn favoriete plek wordt. We zijn het meest trots op de prachtige uitstraling van dit iconische gebouw. Want juist door het toepassen van bestaande materialen met veel karakter heb je zo'n mooi gebouw weten te krijgen. En dat was voor onszelf ook verrassend. En daar zijn we heel trots op dat je dus toch met bestaande materialen of een tweede of een derde levenscyclus van het materiaal zo'n mooi project kunt realiseren. Daar zijn we echt trots op. Wij gaan verder met circulair bouwen in de route die we al lang hadden ingeslagen. Dit project is een prachtig mooi voorbeeld van waar we tegenaan zijn gelopen met die circulaire ambitie waar te maken. We hebben veel geleerd, lessons learned met alle partijen. Dat gaan we weer natuurlijk inzetten in de toekomst om nog mooiere en ambitieuzere gebouwen te realiseren. Maar de samenwerking met de opdrachtgever die was ook in dit geval bijzonder, anders hadden we dit echt niet kunnen doen. Daarvoor heb je veel moed nodig, je moet samen kunnen werken, je moet ook met z'n allen tegenslagen kunnen verwerken en weer met nieuwe oplossingen komen. En daar heb je echt een team voor nodig. Het team heeft hier fantastisch gewerkt. Dus de opdrachtgever grote complimenten om deze ambitie ook waar te willen maken en daarvoor haar ook in te spannen. En zo'n samenwerking leidt tot zo'n prachtige realisatie van dit mooie project waar wij apen trots op zijn. En we hopen ook voor deze opdrachtgever weer opnieuw ooit aan de slag te mogen. Want dit vraagt naar meer. Ja, als architect wil je natuurlijk steeds een stap verder komen, dus dat geldt ook hiervoor. En met name voor circulaire opgaven moeten we natuurlijk nog heel veel stappen maken met z'n allen. Dat vraagt heel veel van een opdrachtgever ook. Dat betekent dat een opdrachtgever zijn nek moet uitsteken, ambitie moet hebben. En de provincie Friesland heeft dat echt gedaan. En dat is heel goed geweest hier. De mooiste plek van het gebouw is dit toch helemaal bovenin. Ja, het is een geweldige uitzicht. Hoewel de ruimte daaronder, het werkcafé, daar heb je eigenlijk nog meer een onbelemmerd uitzicht over het landschap. Dat is toch wel de kwaliteit en het goud van dit gebouw, het uitzicht over het landschap. Als je hier langs rijdt, dan voel je vooral trots op het resultaat. Maar je weet ook dat je dat resultaat niet alleen hebt bereikt. Dus de trots zit hem ook vooral in het welslagen van de samenwerking. De tijd dat je het met elkaar voor elkaar hebt gekregen. Ik ben heel erg trots op het feit dat we zijn geslaagd in onze doelstelling die we vooraf hadden gesteld. Ten aanzien van circulair bouwen, maar ook ten aanzien van duurzaamheid. En we hopen op deze manier de lat hoog te hebben gelegd, ook voor andere bouwers voor in de toekomst.
We willen graag koploper zijn op het gebied van circulaire economie. De maatstaf is bij deze gelegd en we gaan er hard mee door.